Maar die is zacht. Oh, ligt de kei zachte vacht. Kei lief. Sarah van der Avert, 18 jaar uit Tessenderlo en slechtziend, geniet met volle teugen van de rondleiding achter de schermen van het internationaal paardenspektakel Cavalia. Ik vind dat indrukwekkend. Ik vind het indrukwekkend, ja. Omdat, ja, ik heb zelf paard gereden, maar ik heb nooit zo echt over paarden voedsel geleerd en zo. En al van alles van gehoord. Je kunt zien, het is gooi, maar ze zijn echt... Ruikt niet slecht. Ja. Zo ruiken en voelen de jongeren aan het paardenvoer, leren ze over het werk van een hoefsmid en staan ze middenin een horde galopperende paarden. Allemaal heel interessant, vindt de 17-jarige Joke Lieves uit Koersel bij Beringen. Ik vind dat superleuk natuurlijk, omdat ik hou wel van paarden en omdat ik dat dan ook vroeger heb gedaan, paardrijden, vind ik dat wel heel interessant om dat nog eens allemaal te beleven ook. Bedoeling van de zogenaamde Blind Touch Tour is om de blinde en slechtziende kinderen een originele impressie te geven van het spektakel. This is the very first time we did the Blind Touch Tour in Europe, and every time we travel, we try to outreach the Association for the Blind and Visually Impaired to bring them and to have a great experience with us. And I can tell you that every time we do it, it's very exciting for us. Voor de twee Limburgse meisjes was het alvast geslaagd.